Ik heb ja, soms wel eens echt bijna lopen huilen hier door het huis heen. Dat ik het gewoon, zo, gewoon niet meer zag zitten. Maar ze zei, kom op knapen, je hebt daar twee kinderen lopen, laat het niet melken. Pak de draad er gewoon weer op. Omdat ik dus een beetje in een diep dal zat in het begin, heeft de muziek me er gewoon doorheen gesleept. Het werken met een auto vond ik gewoon prachtig. Het leek me ook leuk om met een vrachtwagen door de streek te rijden, vooral op die krengenwagen. Waarmee je dus kadavers bij boeren ophaalt. De vrijheid die je had. Nou, bij praten met de boeren, kopje koffie hier. En je begon om 8 uur en je was om 5 uur weer klaar. Dit zijn gewoon mijn eigen cd's die ik gewoon zelf promoot. En ik heb ze dus zelf opgenomen in mijn eigen huis. In mijn eigen studiootje. Test. Ja, ik doe het. Ik zou maar eerlijk zeggen, ik heb altijd heel cru gelachen om mijn collega's die het altijd met de rug hadden. Waar ik denk van dit werk kun je niet van in de rug krijgen. Maar ja, toen kreeg ik het zelf in de rug. En je was een jonge vent en je keek die op een paar kilo. Ach, kan jou dat schelen? Gooit erin. Klaar en dan doen. Maar ja. En dat begon steeds erger te worden met die rug. Ja, toen was ik 32 en toen kwam ik wel tot de conclusie dat ik het helaas niet meer kon doen. Zo, hoppakee. Dit is de studio. Hier is het eigenlijk allemaal begonnen. Muziek heeft me altijd gefascineerd. Toen was er een kennis die had een orgel te koop staan. En toen heb ik dat orgel gekocht en sindsdien ben ik eigenlijk orgel gaan spelen. En voordat ik het wist, zat ik opeens in het circuit. Maar ik had natuurlijk nooit verwacht dat ik dus de muziek in zou gaan. Dat had ik dus niet verwacht. Maar ja, door de gewone omstandigheden. Nou, ik ben gewoon naar het UWV gesteld. Ik heb dit plan. Ik zeg, hoe staan jullie er tegenover? Nou, zeggen ze, goed, ga je gang. Ik heb ook nooit opgegeven. En dat vond ik wel heel belangrijk.